Dans le cadre de son plan pluriannuel 2008-2012, le Conseil supérieur de la justice a créé un prix destiné à récompenser des personnes ou organismes qui, par leurs propositions, leurs actions ou leurs réalisations, apportent une contribution importante, originale et concrète à la modernisation de la justice en Belgique, et ce, dans la perspective de renforcer la confiance des citoyens dans la justice. In november 2009 lanceerde de Hoge Raad voor de Justitie een oproep om voorstellen in te dienen voor de Innovatieprijs. Er waren 39 kandidaten. Het selectiecomité koos uiteindelijk 8 laureaten, 4 langs Franstalige kant en 4 langs Vlaamse kant. 2 haalden uiteindelijk de eindmeet en mogen zich terecht de winnaars noemen van de eerste prijs voor de innovatie van de Hoge Raad voor de Justitie. Le projet a consisté à une réflexion durant 2 ans avec un groupe de travail formé de magistrats experts scientifiques, policiers et chercheurs sur le thème de comment améliorer la communication entre magistrats et experts scientifiques dans les dossiers criminels. Il est possible que ces livres proviennent de l'entourage de la victime. Cela aboutit sur une série de recommandations qui ont été traduites dans un document de synthèse et expérimentées dans 15 dossiers d'instruction relatifs à des faits graves sur Bruxelles. Et la dernière partie du projet, c'est de diffuser ces recommandations au niveau national via des journées de formation et des thématiques en 2011. Het project Slachtofferverwittiging van het Antwerpse parket is een project waarbij we slachtoffers automatisch in kennis stellen van de invrijheidstelling van hun verdachte. We weten dat slachtoffers daar vaak een grote behoefte aan hebben. We hebben dus ook een werkproces ontwikkeld dat steunt op 2 belangrijke pijlers. Ten eerste verwittigen we enkel wanneer het slachtoffer zelf aangegeven heeft dat hij of zij wil weten of de verdachte in vrijheid gesteld is. En ten tweede passen we dat werkproces altijd, dit wil zeggen op een systematische manier toe. Met de slachtofferfiche die dat u heeft ingevuld of laten invullen bij de politie. Slachtoffers zijn dus niet langer afhankelijk van de individuele appreciatie van de magistraat die het dossier behandelt, maar zij zullen altijd verwittigd worden indien zij dat zelf wensen. Le site de consultation en ligne de l'Ordre des avocats du barreau de Liège répond à 2 objectifs. Le premier, c'est de répondre à une réelle demande, qu'elle soit motivée par le confort, on ne souhaite plus se déplacer, ou par des raisons objectives, une société canadienne qui a besoin d'une assistance en Belgique, ou une victime qui ne peut se déplacer. Le coût est en plus mutualisé et l'Ordre a ici la garantie que l'ensemble des dispositions légales et déontologiques seront respectées. Le deuxième objectif, c'est de permettre aux avocats du barreau de Liège d'appréhender le commerce électronique en voyant les difficultés qui s'y posent et de mieux répondre aux besoins de leurs clients. Een van de 4 doelstellingen van het Hof van Beroep en het Arbeidshof is klantgerichte organisatie. Nu, hoe weten wij of we klantgericht zijn? We hebben besloten om dat te vragen aan onze klanten, de advocaten en de rechtszoekenden. Het is gewoon een ideale gelegenheid voor onze studenten rechtspraktijk om in contact te komen met justitie, meer bepaald de werking van een hof van beroep. Zij hebben daar kunnen interviewen, rapport schrijven. Eigenlijk ideaal voor hun vaardigheden verder uit te werken, communicatie, ICT. Ja, die zijn nu eigenlijk wel altijd zeer duidelijk gezegd. Wat hebben wij onderzocht? Wij hebben vooral gekeken naar vriendelijkheid in de contacten, onze communicatiekanalen, het comfort van de mensen en de efficiëntie. We hebben ook gevraagd aan de advocaten wat ze vonden over onze videoconferentie. Heel goed resultaat eigenlijk. En tenslotte hebben we een actieplan gemaakt en we gaan dat nu uitvoeren en we hopen dat onze klanten tevreden zullen zijn.
le projet de la CCAI, Chambre de conciliation, d'arbitrage et de médiation en matière immobilière, donc pour les litiges constructifs et autres, est de permettre aux parties qui sont en litige de trouver une solution rapide et moins coûteuse à l'aide de techniciens et juristes ensemble qui sont formés à ces techniques de conciliation et de médiation. Cela permet aux parties d'éviter et une expertise et une procédure judiciaire, donc gain de temps et gain d'argent nécessairement. Wel, het heeft alles te maken met het vertrouwen van de burger in justitie. Op het pakket Leuven volgen we al 10 jaar een kwaliteitsmodel van verbetering. Maar we willen meer naar de burger, door onze website, door ons klachtenmanagement. De website is een heus professioneel elektronisch loket geworden, waar de burger zich kan bevragen, formulieren kan downloaden enzovoort. En met het klachtenmanagement kan hij natuurlijk met zijn klachten terecht. Maar wij gebruiken het ook als feedback om uit onze fouten te leren, om te verbeteren. Het is een teamwerk van al mijn collega's geworden, zonder 1 eurocent steun tot nu toe. Chez ProVélo, les vélos-éducateurs apprennent aux enfants de 5e primaire à se déplacer dans la circulation à vélo. ProVélo propose une peine de travail pour des personnes qui ont commis une infraction de roulage, essentiellement en voiture ou à moto. Ces personnes vont accompagner les vélos-éducateurs. Ils vont donc se retrouver dans la peau d'un usager doux et aussi en charge d'un groupe d'enfants. Ce travail formatif a pour objectif de susciter la réflexion sur le partage de l'espace public et le risque de certains comportements. Autrement dit, une peine qui a tout son sens. Het pilootproject Videoconferentie is een gezamenlijk initiatief van het Hof van Beroep van Antwerpen en de beide balies van Limburg, Hasselt en Tongeren. Het zijn de advocaten die kiezen of zij dit systeem wensen of niet wensen. Of ze willen pleiten via videoconferentie, dan wel in Antwerpen willen pleiten. Dit project werkt voor de Limburgse advocaten vooral tijds- en verplaatsingsbesparend. Het is eigenlijk een tussenstap in de ambitie om te komen tot een afdeling van het Hof van Beroep te Limburg. En men zegt dat die 2634, die factuur waarvan ik voordien gezegd heb dat ik ze niet heb, zegt men dat dat is voor de werken aan de tuin en dat ermee alles gereed is. Dat is het standpunt van die partij.